geweest. Hoppa! Kom op, Maurice. Basketballen. 1 tegen 1. Hij dribbelt. Hij staat. Hij schiet. Hij scoort. Het publiek schreeuwt. Hoppa! Hij is zo goed. Hij is jaloers. Hij heeft geen ander doel dan zijn mond vullen. Ah, wat een leven. Zo met z'n tweetjes. Hé, Maurice? Maurice? Joehoe, Mop! Schattig, hij is verliefd. Nooit de liefde in zonder aanvalsplan. Hier, neem een bananenpauze. Hé, het is voor zijn eigen bestwil. Liefde op het eerste gezicht geeft niks dan gebroken harten. Wow! En gebroken schedels. Wow, Maurice, je hebt het te pakken. Vandaag kou je op bananenschillen en morgen schiet ze je hart aan flarden. Geloof mij maar, Maupie, verliefdheid is net zoiets als vlooien hebben. Het jeukt lekker, maar je schiet er niks mee op. Nee, mijn Casanova, voor je op haar afgaat, heb je liefdesles nodig. De grondregels van een romance. En regel nummer 1 is... Voor een romance moet je dansen! En 1, 2, 3. Hoera! Doe nou, Maurice! Laat me iets voelen! Nou, in ieder geval geeft hij me het gevoel van pijn. Jubel! Smachtende mensen! Kom op, mee naar de gorilla van je dromen. Je hebt een bos bloemen nodig om aan je prinses te geven. Tada! Oh, Maurice! Die bloemen zijn voor je dame, niet voor je maag. Nou, wat moet je nu geven? Wat is dat? Lijkt op een Venus vliegenvanger. En dit? Lijkt op een vlieg. Maurice, blijf niet zo zitten. Fluister iets romantisch. Misschien helpt een stukje sfeermuziek. Krijg nou toch wat? Het werkt! Oh-oh. Maupie, zo te zien, heeft je vriendin al een apenliefde. Nou, en dan heb je wat competitie. Laat dat je niet tegenhouden. Zegt die boloogige gorilla dat hij hem smeert. Heus, als ik jou was, liet ik die baviaan eventjes een paar sterretjes zien. Pauw! Oh, een rechtse, een linkse en één door het midden. Wauw.
Oh, Heidi. Ik vertel net aan mijn zojuist verdwenen vriend hoe belangrijk een eerste indruk is. Morgen dit. Hoera! Hij dribbelt, hij schiet, hij scoort! Wat een leventje. Wij met z'n tweetjes. Hè, Maurice? Maurice? Oh nee, Maurice! Niet nog eens! Wacht! Maurice, stop! Onthoud nou, bij liefde voelt altijd iemand pijn. En tot mijn spijt ben ik altijd die iemand.